helpen zonder er anders voor rond te komen, dan heb ik een optocht. Ik zie alweer prachtige stokken. We beginnen een optocht achter even spieken aan de namen van het korps Takostel, hier in de voorop. En wij hebben een mooie stok achterom. Na aanring komen we hier weer rond bij de tjerken. En de stok, ja, dat mag je maar zelf weten. Ik mag hem zelf houden. Maar misschien vind je het ook wel heel mooi om hem gewoon in het Jan bij je te brengen. Niet te fleurig van het, omdat hij misschien een beetje ziek of een beetje eenzaam is. Dat mag je hem helemaal zelf weten. Je mag hem zelfs maar een hoes nemen, maar je mag hem ook gewoon in het Jan of bij je brengen. Begin ik met het verhaal. Het verhaal heet over Amos. En ik doe het even in het Nederlands. Amos is moe na een lange dag werken. Hij wil zo snel mogelijk naar huis. Bijna rijdt hij een oude dame voorbij die naast een grote, dure auto staat te wachten langs de kant van de weg. Zij heeft hulp nodig. Dat ziet Amos direct. De oude dame schrikt als Amos stopt en uitstapt. De hele avond is nog niemand gestopt om haar te helpen. Deze man heeft toch niets kwaads in de zin? Hij ziet er een beetje armoedig uit, als hij maar niks van haar wil stelen. Amos kan zich wel voorstellen dat de oude dame bang is. Het is donker en koud en ze staat vast al heel lang te wachten, want haar haren zijn nat van de regen. Zal ik u helpen, mevrouw? Als u wilt, kunt u in mijn auto wachten terwijl ik uw auto repareer. Daar is het lekker warm. Mijn naam is trouwens Amos Anders. De auto van de oude dame heeft alleen maar een lekke band en terwijl Amos deze verwisselt, gaat zijn jas kapot. Amos probeert er niet aan te denken dat dit zijn enige winterjas is en draait de laatste schroeven van het wiel vast. De oude dame is inmiddels lekker opgewarmd in Amos' auto. Hoeveel moet ik u betalen? Wat wilt u ervoor hebben? Vraagt de oude vrouw. Ze is Amos ontzettend dankbaar en daar heeft ze wel wat voor over. Maar Amos wil daar niets over horen. Hij is blij dat hij haar heeft kunnen helpen. Als u per se iets terug wilt doen, bied dan uw hulp aan. Als u iemand ziet die het nodig heeft, en dan mag u aan mij denken. Amos glimlacht naar de oude dame. De oude dame stapt in haar auto en rijdt verder. Een paar kilometer verderop stopt ze bij een restaurant om iets te eten. De serveerster geeft haar een warme handdoek om haar haren te drogen. Dankjewel, lieve kind, zegt de oude dame. Ze geeft de serveerster €100. Als de serveerster terugkomt met het wisselgeld, is de oude dame verdwenen en nergens meer te bekennen. Op het servetje dat op tafel ligt, staat iets geschreven en de serveerster krijgt tranen in haar ogen als ze het leest. Je bent me niets verschuldigd, ik hoef er niets voor terug, lieve kind. Vandaag ben ik ook door iemand geholpen, net als ik jou nu help. En als jij mij wilt bedanken, zorg dan dat deze ketting van liefde niet bij jou eindigt. Help op jouw beurt weer ook weer iemand, zonder er iets voor terug te willen. Onder het servet ligt nog eens €100. En als de serveerster thuis komt, denkt ze nog eens na. Het lijkt wel of de oude dame in het restaurant wist dat zij en haar man het geld heel hard nodig hadden, omdat ze niet veel geld hebben. Ze voelt zich blij en dankbaar en gaat naar bed. Haar man draait zich om in zijn slaap. Ze geeft hem een nachtkus en fluistert: alles komt goed. Ik hou van jou, Amos Anders. Nou, denk je maar eens goed hoe nou dit verhaaltje. En misschien kom je ik wel eens in het cirkeltje helpen kennen. En toch dat dan van.
Wel heel erg. Als je me kwijtgeraakt.